Wij zijn Family Everywhere. In 2021 verruilden we ons stenen huis voor één op wielen. En ons hectische leven voor één met veel vrijheid en avontuur. Reis met ons mee in Noord-Amerika, op weg naar Alaska. Vijf dagen geleden begonnen we aan onze weg noordelijk, over de Dempster Highway, die eind augustus volledig verandert in een herfstig sprookje. We passeerden de Poolcirkel en namen 2 ferries om na 900 kilometer de Arctische Oceaan en Tuktoyaktuk te bereiken. Natuurlijk voelden we hoe koud het water was voordat we weer aan onze weg zuidelijk begonnen. Goedemorgen op deze vreselijke ochtend. Het is echt super hard gaan waaien vannacht en ook echt super hard. Alles klappert. De zonnepanelen op het dak en de spanbanden achter. We hebben echt vreselijk geslapen. De kids eigenlijk niet. Die hebben eigenlijk best goed geslapen. Nou, ik wel niet goed geslapen. Oh, oké. Nienke heeft ook niet goed geslapen, zegt ze. Die maken we ook net wakker. En Carlijn ook niet, zegt ze. Nee, het is echt super hard aan het waaien. En het is wel jammer. We hadden hier eigenlijk nog wel de ochtend en misschien nog wel een dag willen blijven. Gisteravond toen praatte ik met een paar kindjes waarmee ik af had gesproken om nog met de kids naar de speeltuin te gaan. Maar ik ben bang dat dat hem niet gaat worden. Want die wordt hier echt weggeblazen. Dus ik denk dat we zomaar gewoon gaan rijden. Wow. Het is echt aan het stormen, mama. Ja, dat is het echt. Ze staan nog helemaal alleen op de Ja. Een beetje spijt dat we dit niet gisteren hebben gedaan. Maar jongens, wel een beetje jammer einde dit zo. Gaan we nu zo snel weg moeten of niet? Maar nu gaan we naar Ushuaia! Dan zitten we weer op de boot, jongens. Ja! Ging wel wat sneller dan de vorige keer, of niet? En zo zijn we alweer aan de terugweg begonnen. Jammer wel dat het zo liep vanochtend met die harde wind. Maar ja, het is niet anders. We konden er echt niet eens lekker van buiten zitten. Dus tja. En inmiddels zijn we alweer flink afgezakt. Een 300 kilometer geloof ik. En dat ging eigenlijk heel soepel. Want ja, het is dus droog geweest de afgelopen 2 dagen. Dus de weg was super strak en moddervrij nu. Geen geglibber meer. En ook de ferry die misten we dan wel op een haartje. Maar vervolgens hadden we de volgende zo. En waren we zo aan de overkant. En zo zijn we nu aangekomen in Fort McPherson. Een klein dorpje met een speeltuin. Dus daar staan we bij geparkeerd. Kunnen de kids lekker spelen terwijl ik aan het koken ben. En we krijgen vanavond satésaus. Iets wat heel erg gemist werd hier. Dus toen we laatst naar Nederland waren geweest, hebben we wat lekkere dingetjes mee teruggenomen. Zoals inderdaad satésaus, maar ook ketchup. Dat kennen ze hier ook niet. En ja, morgen gaan we weer flink rijden. Hé Klein, kom hier even bij. Morgen gaan we flink rijden. En ja, dan hopen we eigenlijk dat het weer ook zo lekker blijft als nu. Want ik zou het eigenlijk wel fijn vinden om nog ergens op een lekker plekje eventjes te kunnen hangen. Om even bij te kunnen komen van de lange rijdagen. Lekker eten! Zoals zo vaak veranderden onze plannen. De volgende dag werd namelijk regen voorspeld. En zo besloten we om toch nog wat extra kilometers te rijden voordat de zon zou ondergaan. Maar die kleuren en die ondergaande zon, het was onbeschrijfelijk mooi.
Is het leuk om onder een dekentje te zitten? Ja. We werden wakker met regen en mist, maar rond lunchtijd klaarde het langzaam op en besloten we toch om op pad te gaan. En echt serieus, precies deze twee beren zagen we op de heenweg 50 meter verderop. Nou, ik ben bang dat we de eerste pannen hebben. We klinken als een typische Amerikaanse vrachtwagen, zo'n als we gas geven. Dus het klinkt eigenlijk bijna alsof we de uitlaat kwijt zijn. Dus maar even stoppen. We zien niet de uitlaat kwijt. Ik zou zeggen, sta eens. Schommer, Wat is er? de uitlaat is overgebroken. De wat? Uitlaat is overgebroken. Heb je gezien dat dat al niet zo goed wordt of niet? Nee, toch? Gaan we daar nog een stukje met spanbanden tapen? Ja, even provisorisch hè? Nee. Mini is een beetje kapot, dames. Hadden jullie het gehoord? Maar, wat is het plan? Doorrijden. Met een hoop herrie. En zo reden we verder, onder een oorverdovend lawaai. Bij Eagle Plains, een van de zeer weinige tankstations op de Dempster Highway, zochten we nog iets om de uitlaat bij elkaar te brengen. Helaas zonder resultaat. Zo, de dag zit er weer op. En wat voor een. Uiteindelijk zijn we vanochtend pas om 1:00 denk ik gaan rijden. Toen de mist wegtrok en de lucht er wat lichter begon uit te zien. En dat pakte zich uiteindelijk super uit. Want ja, hoe zuidelijker we kwamen, hoe anders de bewolking werd. En uiteindelijk reden we zelf in de zon. Dus dat was echt super. Maar ja, het mindere vandaag was toch wel dat we een beetje pannen hebben. Ergens hoorde ik op een gegeven moment een heel raar geluid. En toen zijn we gestopt. En toen zagen we dus dat de uitlaat voor bij de cabine gewoon helemaal dwarsaf is afgebroken. En de truck rijdt op zich prima. Maar het is echt een oorverdovende herrie. Echt vreselijk. Het is net alsof je continu in een opstijgend vliegtuig zit. En de kinderen hadden gelukkig en Pascal ook een koptelefoon op. Maar ik dus niet de eerste tijd. En op een gegeven moment kreeg ik echt last van mijn oren gewoon. Dus toen hebben we nog oordoppen, oordoppen en oorplugs kunnen vinden. En die heb ik ingehad. En dat scheelde wel echt een heleboel. Maar ja, het jammer is dat we er niet direct een oplossing voor hebben. Ik dacht eerst nog van, joh, dan binden we toch met tie wraps vast of met een spanband. Maar ja, dat blijkt niet zo'n heel goed idee te zijn. Want het wordt natuurlijk heel heet, zo'n uitlaat. Dus dat houdt niet. We hebben ook bij de workshop, bij een tankstation waar we eigenlijk nog niet zo gek lang later aankwamen gevraagd. Maar ook die hadden niet direct iets. Dus ja, het plan is eigenlijk om ermee naar Whitehorse te rijden. En dat is nog zo'n 900
200 kilometer. Dus dat worden wel lange kilometers, ben ik bang. Maar ja, er zit gewoon niet heel veel anders op dan dat toch vol te houden. Al hoor ik van alles getimmer en ik weet niet wat Pascal daar beneden aan het doen is. Maar nou, hopelijk vindt hij toch nog een mooie tussenoplossing om het in ieder geval provisorisch te fixen. Zodat de herrie in ieder geval een stukje minder is. Maar ja, dat is afwachten. Hey dames, jullie wilden ook nog wat laten zien, of niet? Ja, kijk. Wat hebben jullie gemaakt? Ja, poesjes. Maar die eet nog een bed. En ik heb een miauw. We hadden fijn zitten knutselen vanochtend, toch? En ik heb ook een kat. Moest niet denken dat we Nee, ik snap hem. Voor zolang het zou houden probeerde Pascal wel de uitlaat te fixeren, zodat hij er niet helemaal af zou vallen. En wat een geluk. De weervoorspellingen waren niet best en voorspelden al helemaal geen blauwe lucht. Maar toch begonnen we de volgende ochtend met een stralend zonnetje aan het laatste stuk zuidelijk. Zes dagen geleden reden we hier en werden we omvergeblazen door de prachtige oranje kleuren. Ongelooflijk wat de natuur in nog geen week kan veranderen. Dit was absoluut onze mooiste en bijzonderste herfst die we ooit zagen. De Damster. Het was echt heel veel rijden, maar wat een avontuur. Echt, en een perfectere timing met de herfstkleuren dan dit kon ook niet gewoon. Echt super gaaf. En ik weet zeker dat het op video echt niet zo overkomt als dat het echt is. Echt zo wijd en zo verlaten. Nou ja, op een stel gekken na die per se naar Tuktoyaktuk willen. En een paar vrachtwagens. Ja, echt een ontzettend gave trip. Inmiddels zijn we weer aangekomen op het plekje waar we vorige week afscheid namen van de mugjes op reis. Echt een super fijn plekje om even bij te komen van de lange rijdagen. En om even de schade op te nemen. Ja, onze linker koplamp die is stuk. Ja, die was al wat kapot door een steen die er tegenaan kwam. Maar ja, nu zijn er nog een paar stenen tegenaan geknald. Maar gelukkig niks wat stevige tape niet kan maken. En ja, dan onze uitlaat. Dat is een iets groter probleem. Met oordoppen en koptelefoons op lukt het ons wel om naar Whitehorse daarmee te komen. Maar daar zullen we toch echt een oplossing moeten gaan vinden. En daarna doorgassen naar het zuiden. Over 2 maanden hebben we afgesproken met de mugjes op reis in Baja Mexico. Om daar samen een tijdje weer te gaan reizen. En ja, daarvoor zullen we ons tempo een beetje moeten gaan opvoeren. Maar ja, als eerstvolgende bestemming dus Whitehorse. Hoe dichter we bij het Tombstone Park raakten, hoe hoger we kwamen. En ook hoe intenser de kleuren werden. Hier zijn de herfstkleuren nu echt op zijn piek.
Vanochtend dilemma's. We zijn dus vanochtend vertrokken richting Whitehorse. En dat is zo'n kleine 600 kilometer. We hebben eigenlijk een klein beetje onrust van de uitlaat. Die willen we eigenlijk gemaakt hebben voor het weekend. Het is nu donderdag. Dus dat is hoe dan ook eigenlijk krap aan. Maar daarbovenop is gisteren onze Starlink satelliet ermee gestopt. En hebben we dus geen internet. Op zich niet direct het einde van de wereld dat we geen internet hebben. Maar goed, we weten dus ook niet wat het probleem is. Mogelijk vocht in het kabeltje en het stekkertje. Maar goed, we konden dus ook niet voorbereiden waar we naartoe gaan in Whitehorse. Wat daar voor winkels zijn. Of we naar een garage gaan. Of dat we zelf wat gaan maken. Dus dat was een beetje die dilemma. Bij het stuk dat we dus nu weer in het Tombstone Territorial Park zijn. Waar het gewoon onbeschrijfelijk mooi is. Echt, ik kan me voorstellen dat je denkt, verrast de natuur je ooit nog? Maar ja, echt wel. Dit is de toendra via de taiga in de herfstkleuren. Het is echt waanzinnig mooi. En voor mijn gevoel raceten we daar echt zo doorheen. Dus ik heb de rest van de familie nog proberen te overtuigen om deze wandeling te doen. Die we vorige week ook met de mugjes deden. Maar ik kon niemand paaien. Het waait best hard. Maar ik wil hier gewoon nog heel even zijn. En er niet doorheen jagen. En dus ben ik alleen op pad. Hey. Ik ben er klaar voor. Ik ben klaar om naar Centraal-Amerika te gaan. Ja, ik weet niet. Het klinkt misschien een beetje gek hoor, maar ik heb gewoon soms zo'n moment nodig om gewoon heel even ergens te zijn. Ja, misschien komt dat doordat ik toch ook altijd de camera in de hand heb. En ik ben me daar altijd heel bewust van dat ik niet alleen maar continu door die cameralens zit te kijken. Maar goed, op het moment dat je natuurlijk gewoon iets heel moois ziet, dan is dat wel bijna een reflex. Dus ik had gewoon nu heel even zo'n momentje nodig om heel even dat hier onze tijd in het noorden soort van af te sluiten. Misschien ook doordat we natuurlijk gewoon heel veel gereden hebben de afgelopen week. En er is natuurlijk ook gewoon niet echt veel te wandelen daar in het noorden. Er zijn op de Dempster, ik bedoel, het is niet dat daar heel veel wandelpaden of zo zijn. Maar ik ben er klaar voor. En achteraf hadden we misschien op de Dempster gewoon ergens nog een dag langer moeten blijven hangen. Maar ja, ik weet ook niet zo goed waar en wanneer we dat dan hadden moeten doen. Want uiteindelijk was het weer, de weervoorspellingen gewoon echt niet al te best. Dus als dan het weer eigenlijk goed was en je had mooi zicht. Ja, om dan te stoppen en vervolgens de dag daarna in de mist en je dus niks kunt zien te gaan rijden. Ja, dat was ook niet echt een optie. Dus nee, het is gewoon, het heeft zo gewoon moeten zijn. We hebben uiteindelijk heel veel geluk gehad met het weer. Het was veel beter dan we hadden durven denken. Dus het is goed zo. En zo reden we met onze herriebak het allerlaatste stukje van de Dempster Highway op weg naar Whitehorse, 600 kilometer verder. We zijn nu dus in Whitehorse en het was nog wel moeilijk om iemand te vinden die ons wil helpen. We stopten eerst bij 2 commerciële bedrijven die aangaven geen tijd te hebben, want het is een lang weekend vandaag en voor de komende 2-3 weken zaten ze toch wel vol. Dus we hebben nog wel gebeld om te kijken of iemand anders tijd had, maar nee hoor, we hebben het druk zat. En toen zag Pascal eigenlijk een officieel een drilling company.
En daar is Pascal gaan vragen. En die deden officieel dit werk niet. Maar ze wilden ons toch helpen gelukkig. Dus dat is echt super super fijn. En nou, we zijn net inderdaad tot de conclusie gekomen dat we het niet zo even aan elkaar kunnen lassen. Maar dat we er een stukje overheen moeten zetten. Dus nu is de uitdaging om iets te vinden wat past om er overheen te zetten. En dat dat dan vastgelast kan worden. Eenmaal begonnen ging het gelukkig heel erg vlot en waren we uiteindelijk een 1,5 uur later weer op pad. In een paar dagen reden we bijna 1100 kilometer, van Whitehorse tot aan een van de gaafste, al dan niet de gaafste, kampeerplekjes ooit. Vanaf dit waanzinnig mooie plekje zal ik heel even bijkletsen over de afgelopen dagen. Want er is heel veel gebeurd. Nou ja, er is niet heel veel gebeurd. We hebben vooral heel veel gereden. In Whitehorse hebben we dus de uitlaat gelaten fixen met groot succes. Het is echt een enorm verschil aan lawaai. In vergelijking met wat het was is het nu echt een zacht gebrom. Maar goed, dat zegt meer over over het verschil na het maken dan over de truck zelf. Want die maakt echt wel een hoop lawaai hoor. Maar goed, vervolgens zijn we vanuit Whitehorse zuidelijk gaan rijden. In eerste instantie op zoek naar een plekje waar we het Noorderlicht konden zien. En waar we een dagje konden kamperen. Alleen dat vonden we eigenlijk niet zo makkelijk. Alles was helemaal tussen de bomen. En zo reden we dus al heel veel kilometers. Waar uiteindelijk alleen maar bewolking was en zelfs regen. Dus na de tweede dag zijn we maar weer verder gaan rijden ook. Richting het zuiden. En het is hier echt, ja, ook... Er is gewoon helemaal niks te doen. Van Whitehorse tot waar we nu zijn in Hyder is het gewoon 1000 kilometer. En bij de afslag, dus nog 600 kilometer te gaan, stond er dus ook heel mooi een bordje Hyder en Stuart over 600 zoveel kilometer. Dus dat is gewoon, ja, als je het vergelijkt gewoon dat er in Groningen een bordje staat, het eerstvolgende is Parijs of zo. Ja, ondanks dat we dit nu al verschillende keren gehad hebben, blijft dat gewoon een bijzonder gevoel wel. Maar goed, we zijn dus uiteindelijk die kilometers heel vlot gereden. Dat is echt een hele mooie weg en er waren echt talloze mooie plekjes om te kamperen. Maar we hebben ervoor gekozen om door te gaan rijden. Want we kwamen er dus achter via een openbaar wifi. Want ons internet doet het dus nog steeds niet. Dat mugjes op reis hier zaten. En met het gereedschap van hun wilden we toch gaan kijken of we iets met de Starlink konden doen. Of in ieder geval of we kunnen achterhalen wat het probleem was. Nou, dat hebben we achterhaald. De kabel is kapot. Dus nou ja, daar gaan we in Vancouver een andere oplossing voor zoeken. En zo zijn we dus heel vlot vanuit de Dempster een heel enorm stuk afgezakt. En staan we hier bij de Salmon Glacier. Echt bizar, machtig mooi dit. Gewoon kamperen aan de rand van een gletsjer. Heel weinig volk hier. Heel af en toe rijdt er een auto voorbij. Maar voor de rest is er eigenlijk in de verste verte niemand te bekennen. En we zijn weer de grens naar Alaska overgestoken. En weer terug naar Canada. Deze gletsjer is dus in Canada. Meer beelden van dit bizar mooie plekje zie je in de volgende video. Als je deze video leuk vond, geef dan een duimpje. En nog leuker, we horen graag wat je ervan vond.